Oh, more mense, more. Ek is stiekpaat, security guard. Niks rondstaan daar hier nie, jy. Move julle poes, move. Move julle poes. Daar sê, alles moet safe is hier om die ATM. Oh, meneer. Gebouw om te hou, sien ek. Jy sê toch fokkel geld binne in jou bankie. Waarvoor trek jy geld, my bro? My bro, jou mond, my bro, man. Ik check my balance. Balance van wat? Dat is niks balance. Dit is off balance, staan terug. Dit is aan my bank. Wacht, ik zelf kijk hoeveel geld het zijn in die bank. 911. Op die cheese-strings draas, weet je dit? 911. Check, hij. Nee, mijn broer, zit een fokkel geld in die bank. Er is genoeg geld om voor jou fucking chiproll te kopen. Wat een kak gaat die. Hoe heb je zelf zo'n dak gekregen, zo'n fucking gebouw gekregen? Het is fokkel geld in die bank, fuck off. Maats van die jaar. My bro, moet niet aan mij zo praten, hoe is het mij? Huh? My bro. Ik is jouw broer niet, brother. Zal ik meer mijn sister, maar hij titjes aan van jou? Wow, watch it, brother. Watch it, ze willen die niet. Ze willen niks van mij niet. Oké, ik wil van het heer. En als ik het wil heer, moet je van mij geven. Als je wil heer, wil je heer. Kom aan. Als je niet van mij hebt, kom aan. Of wat jij bang, hè, jouw meid. Hier zo. No, hier zo. Ik geef het voor jou, zes, hier zo. Ja, hier zo. Fuck off, man. Fuck je weg. Rustig buiten security. En je poes daar zijn. Zak, weg is een maat van de jaad. Het zei. Meneer, wat doen ze? Je zou dat fucking geld je vanaf jouw plaats. Fucking Lexus, fucking Fabiani, pastoor Fabiani en hij stevig zoet. Hallo girl, hallo lady, hallo madam. Moet niet waar ik go, alles safe hier on. Wat zei? Ik is stick party security. Kom baby, trek je op money mama. Trek je op money baby. Wacht, voor ze trek. Wie zijn karen zijn waar hij staan? Dat zijn jou nou? Ja, dat is mijn kar. Oh, oké, wacht. Hij kijkt me gewoon wordt, wat zei? Wat is jouw probleem? Wat is jouw probleem? Meneer van mij vrouw, wat is mijn probleem hier? Jouw kar is mijn fucking probleem. Move wij dan aan, zodat je fucking krok staan in je hele fucking plek vol. Alsjeblieft, meer move wij varkar. Oké? Want ik ga niet via jou vragen, maar als ik jou via vraag, dan ga ik jou hele kar opfokken. Hoe is het met jou? Wat wil je dalen? Wacht, man, ik ga niet gewoon geld trekken. Nee. Die kar moet nou gemoed worden. Die later, die hoeft die fucking hele kar. Eigenlijk zeg, move die fucking voetzak. Move jou hele fucking kar. Dat is een move. Ik heb voor jou. Moet je mij kijken, praten. Wat is dat mij nou? Het net fucking rondkaderen van kar. Via mijn kar vatten. Wat is mij? Oh, ik moet aan jouw kar vatten. Zoals die, ha? Voetzak. Ik zal jouw kar vatten. Ik zal mijn fucking kar move. Ik zal jouw fucking kar vatten. Ik zal jouw fucking kar vernieuwen zoals mijn veldsikpil. Move een kar. Rij die dan. Rij het voor van jou rondrijden. Moet je van mij moet rijden. Wat nou, man? Rustig, poes. Oh, ik heb stickpaat de security card. Alles is safe. What's up, my like, this is your boy Dolly, the creator of Slang in Gras. Okay, ik hoop jullie like zoals Slang in Gras. Of als een klon malkakje zo. But if you want more Slang in Gras, all you gotta do is subscribe to our YouTube page, subscribe to our Facebook page, subscribe to our TikTok page and our Instagram page. And also punch the like button, boom, and share it with all your friends. Nou, hoe meer mensen ons zien, hoe meer mensen ons follow, hoe meer mensen ons likes, the more we can create. And drop some stars on Facebook and drop some gifts on TikTok. En sal ons like meer enthousiastisch maak om meer te maak vir julle. Alright, net soos hy, okay? So doen hy ding, daar hy ding. As jou boy Dolly, love, peace and chicken grease. More Slang in the Gras coming, baby.